Hey, welkom terug bij Dit is geen podcast Unplugged. Goedenavond. De podcast waar we een podcast in pluggen en dan praten of zo. Die weet ik nog niet helemaal. Goedemiddag. Goedemiddag. Die moeten we nog een keer uitvinden. Goedenavond, goedemiddag, goedemorgen, goedenacht. Ik maak de boom even kapot, ja? Is goed, jongen. Doe dat maar even. Doe je dat is... Jochie, we liggen in de hangmat. Zoals je Bij? misschien kan De zien. Mad Hang. God, mijn... Ik ben niet zo gewend aan een hangmat. Ja, goed bezig. Jij bent goed bezig. Vandaag dachten we gaan eens eventjes recappen naar onze hele Parijs. reisavontuur. Excavatie. Expeditie. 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 Hoe lang is het nou geleden? Nou ja. Ja, het is allemaal vorig jaar opgenomen. Nee, het is nu maart? Juli. Het is Eind maart was het. Begin maart. Oh. 2 tot 9 maart. Dus Oh, ja. vandaag... Het is vandaag 5 juli. Dus dat is 4 maanden geleden zaten we in Parijs. Ja. Ja, ik mis het al. Ja? Ja. En wat mis je? Parijs. De stad. De vrijheid. Ja, ik snap je wel. De mensen, die ene burger, dat stukje pizza, die duif. Die Popeyes. Oeh. Ja. Ja, daar was mijn maag niet zo blij mee. De drukte? Ik vond het wel wat hebben. Drukte. Het was niet per se druk. We waren eigenlijk op een best wel rustig moment daar. Ja, maart valt nog wel mee. Ik denk dat nu echt gewoon heel Europa daar Nu is. ziet het daar echt zwart van de mensen, denk ik. Ja. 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 Oui, Paris. Oui. Hebben jullie de movie gezien? Ja, ik heb hem helemaal gekeken. Oh, die ik... Nee, ik dacht al welke movie. Ik Man. vond de intro wel corny, maar het was wel leuk. de intro was wel grappig. Ik Ja. dacht, ik doe eerst een keer mijn best. Dat is Voor ook iets. voor de eerste lange tijd. Hé, maar we hebben nog niet alles van Parijs gedropt, hè? Nee, Dus dat niet moet alles nog. is uit. Maar Pepijn die vergeet dat gewoon allemaal Nee, of zo. wat doe je nou leuk? Die metropoolse stad. We hebben nog tijd voor, dat kan ook al van een paar jaar. Ja. Er staat Die niet droppen we van... gewoon als we onze spoilers. Oh ja, bliep. Hij bliep die ook. En bliep Bliep, die bliep. ook. Blieblablubloebloep. Ja, dat kunnen we inderdaad nog niet zeggen, maar dat is ook nog niet officieel. Nee. Haha, we gaan volgend jaar naar... Maar dit wordt gebliept. Fuck jou. Maar je moet dan ook even mensen die kunnen liplezen weghalen. Ik zet gewoon het logo zo voor mijn mond. Ja. Specifieke logo. Of ik spreek mezelf in en zeg Istanbul of zo. Kastanje. Kastanje. Oh nee, Kazachstan. Kijk daar. Kastanje. Hoe was het voor jou om zo vroeg op te staan? Dat is 10 uur. En we zijn echt een ochtendbeest, geloof ik. Of juist niet, geloof ik. Ik was om 8 uur wakker. Dat vind ik best wel netjes. Ik was om 10 voor 9 wakker en ik was echt stress. Ik kreeg echt een snap van jou om 9:15. Dan had ik zoiets van, bro, gaat nu nog naar halen komen. Dat is een beetje laat Bro, inderdaad. mijn moeder komt ineens binnen en zegt, oh ja, jij moet nog naar Ausaya of niet? En ik zei, ja, hoe laat is het? Ja, 10 voor 9. En dan moest ik nog douchen en ontbijten en Ik heb ook niet ontbeten, ik heb wel koekjes mee, dus... is er een Albert Heijn te halen? Ja, Dan kun je misschien zo even een... dat is een Albert Heijn aan halen. Gewoon specifiek Albert Heijn. Dat is ook een Wat heb je nog meer? Een Lidl? Kruidvat? Die zag ik. een Koop. Nee, Koop. Zo. is dat nog een Koop? Volgens mij is dat nog steeds een Koop, ja. Je bent wel de laatste tijd veel hier, man. Ja, hier is Airco. Dat is het Ik vind gewoon. het wel een mooi huis, moet ik zeggen. Ik ben hier nog nooit geweest. Hè. Ben je nog nooit geweest? Nee. Welkom. Wel altijd in Herten. Herten. Dat is kleiner. Dat is groter. Ja, dat klopt wel. Ja. Hier staat meer van mijn Lego collectie. Want daar ga ik zo even naar kijken. Dat ga ik even aanraken. Maar we dwalen af, jongens. Ja. En echt flink ook. Parijs. Daar hadden we ook Lego. Daar hadden we ook Lego, ja. Ik heb laatst weer even alles gerebuild. Toen het zo warm was, ben ik gewoon binnen gaan zitten. Op die architectuur waar je zo boos over was. Ja. Die heb ik ook even uit elkaar gehaald en weer in elkaar gezet. Mooi. De Maxime. Ja, maar Maxime moest Lego kopen voor mijn moeder, want anders zou die zich ook vervelen. Dus die heeft dat is 2 echt- gigantische sets gekocht. Welke? Dus Weet ik niet, Lego City iets. En die heeft hij helemaal... nou, volgens mij is het zelfs nog steeds niet Lego af. moet kopen. Ja, dan Ja. hoe dan?
Of ja, mijn moeder heeft volgens mij wel een beetje gesponsord, maar... Over sponsor, sponsor, Laura ik moet Hollander. ook een GoFundMe aanmaken, dus je moet hem even vinden. Ik ga een GoFundMe aanmaken voor Lego. Ja, hoezo? King China. Oh, Ja, ik ga naar China. Ilvan zei net dat het wel heel leuk zou zijn als special effect dat iemand uit de hangmat viel. Dat Ik kan weet ik. niet of iemand zich geroepen voelt om uit de hangmat te vallen. Welke kant moet ik op vallen? Wat jij wilt. Deze kant, denk ik. even goed het geluid opnemen. Ja, ik vind dat niet echt vallen, dus gewoon eruit rollen. Oh jezus, ik word gevraagd. Oh. Hoe zei ben hij hangt op mij. Ik ben er. Stereo, audio, ik hoor het alweer hoor. Het wordt zo'n 8D audio. Even reposition. Als je zo aan deze kant ademt, dan hoor je dat zo in je linker. Rinkerlol. Even terugkomend op Parijs of poging tot. Ik was laatst aan het kijken voor dat huisje, maar ik kan die nergens meer vinden. Volgens mij is die offline gehaald. Ik heb overal echt een half uur op booking.com gekeken. Je bent ook Airbnb. En volgens mij was het echt booking.com. Nee, volgens mij was het Airbnb. Ik weet het 100% zeker dat Airbnb. Nou, ik heb bijvoorbeeld ook al die sites opnieuw geopend die jouw vader had gestuurd. Ja. En de meeste deden, maar bij eentje was er inderdaad gewoon dat hij hem niet kon vinden. Dus ik denk dat dat dan die was. Ja. De Maar mensen, misschien was het zo erg dat ze die gewoon dachten zo They van... couldn't misschien handle moeten the smell. Nee, toen wij erin zaten. Kijk, we hadden zo'n review gevonden uiteindelijk. Nou, dat was de enige review. Maar ik weet ook niet waarom die was geworden, want er waren echt veel betere dingen in mij, dacht ik. Maar Er waren veel betere dingen. En toen- Ik had er eentje gevonden, die had uitzicht op de Eiffeltoren. En die ja, was goedkoper. maar ik weet niet En die waren waarom van, ze dit nee, gedaan hadden. Nee, we gaan in die kelder. Ik zit zo op jongens. Deze heeft uitzicht op de Eiffeltoren. Ik weet niet wie zijn keuze het ook was Ik uiteindelijk. wist het ook niet. Volgens mij die van jou. Maar ik vond het best wel prima uiteindelijk. Het was zeker prima. Was Broden onze eerste gast? Ja, gewoon dat was onze allereerste gast in aflevering 7. Ik vond Carlos dat Het is wel laat, 7. Misschien kan Carlos zo ook nog even komen. In zijn pyjama. Zo net wakker. Carlos. Jongens. Ho! Wat gebeurt daar? Live op podcast, Stort dat ding even een op. boom in. Kan gewoon allemaal. Oh. Mhm. Ja, dit zou je in een normale podcast niet zien gebeuren, hè jongens. Hier gebeurt het gewoon live. Zo is Hier. het dit geen podcast is. Nee, precies. Dit is hoe wij ons onderscheiden. Dit is te random voor podcasts. Ja, precies. Hou eens vast. Wee. Oké, we gaan het even terugzetten, het gekke ding. Maar wil je nog steeds terug? Want ik wist nog gewoon toen we in Parijs waren, toen zeiden we al, ik wil terug. Maar we waren er Ik nog. wil zeker terug naar Parijs. Ik hou Oh, van ja, hij moet niet op mij gaan vallen, want anders raak ik gewoon nog dadelijk. Gaat hij dood voordat hij naar Afrika gaat? Het was echt, ja, dat moeten we niet willen. Ik ben al een beetje verkouden aan het worden, dus dat is al niet zo Wanneer mooi. vertrek je? Overmorgen, Maandag. Jezus, ja. zo snel. Ja, zondag op maandagnacht. Heb je er zin in? Maar waar ga je naartoe? Ga je naar Kaapstad of zo? Ook. Alles. Je gaat- Hele Hij gaat rondreis. kapen. Ga je ook naar Lesotho? Ja, nee, we komen wel langs. Risotto. Dat is het Lesotho, land dat in Zuid-Afrika ligt. Eswatini. SYT. Ja, ook. Zwaai hij daar. SYT. Allemaal. Dus dat is wel... Maar Parijs, jongens. Ja, dat is moeilijk, het is moeilijk, hè? Nou, dat doen we Hij altijd. is vandaag echt... Normaal is de bedoeling dat Unplugged een beetje voorbereid zijn. Al was dat niet echt gelukt. Want we zitten echt in de Hoezo? vakantiemodus allemaal. Noem mij één unplugged die voorbereid is. Ja, welke plugs hebben we gedaan? Nee, oké. Nee. Oké, maar... Dat had ik in gedachten dat dat zo zou zijn. Ja, dat was ook al een klein beetje het idee achter unplugged. Ik bedoel, met de Kanye Crash Out was dat toen wel... Ja, toen dacht ik echt van... Yo, hier moeten we echt wat van maken. Maar we hebben sinds kort ook wat nieuws. En dat is... Hoe zou je Plugged zeggen in. het? Plugged in. Als het goed is de eerste... Ben je al bezig? Nee, maar ik ga hem vandaag maken. Oh, je gaat hem vandaag maken. Als het goed is de eerste aflevering uit als jullie dit zien. Dus Plugged in. Ja, Plugged in, vind het plugged echt out. leuk. That's me. That's why why. I am H.I.M. Ik zag je echt veel Baby No Money luisteren op Airbuds. Ik heb die app helemaal niet meer. Maar je zit er wel nog in. Oh. Nou, ik Hosea. heb- Ja. Vraag eens hoe Kendrick was. Hoe was SZA? Ja. Sissa was echt bizar saai. Ja. Hey! Het ding is, ik heb Pepijn dat hele concert niet gezien. Nee, uiteindelijk werd ik dizzy en ging ik slecht. Dus toen ben ik even uit de moshpits gelopen. Hij ging slecht.
De morspit Bro, koning ik stond ging slecht. uiteindelijk naast de EHBO. En je zag echt om de 5 minuten mensen komen. En één guy was zelfs bijna dood, die was gereanimeerd. Wat? Omdat het 40 graden daar binnen was. Oh, Jesus. Nou, wel, ik ben dus bij Jera on Air geweest. Dus Ja, zo'n rockfestival. Ja, lijkt me ook wel heftig. Daar zijn ook wel veel pits. Maar dat staat ook wel bekend voor het crowdsurfing, toch? Crowdsurfing, ja. Ja, maar daar staat dus een wachtrij voor de EHBO. Oh, echt? Ja, Had je daar ook niet zo'n mentale EHBO of zo? volgens mij wel, Bij ja. zag komen. Dat je Wat? gewoon even... Maar als je ziet de hoeveelheid mensen die zeg maar op dag 1 niks hebben en dan op dag 3 een arm in het gips en een been in een brace en Maar pleisters. wat doen en- mensen dan allemaal Ja, daar? mosjes. Maar dat zijn niet de hip-hop mosjes, dat zijn de rock mosjes, dus die doen De dit. Wall of Death. hè. Ja, wij duwen gewoon een beetje. Oh, daar is iets klaar, denk ik. Ja, iemand gaat dood. Of daar wordt is een een bom brandalarm. afgeteld. Oh, oh, Zai, dat is niet grappig. Misschien moeten we nu allemaal weg of zo. Nee, Lot is een tosti aan het maken, maar we hebben een tosti-ijzer uit jaar 0. Dus die begint zeg maar... Daar is een tosti-ijzer in kwestie. Gebeurt dit wel Oh, die is vaker hier? echt oud. Ja. Die is echt- Jezus. Ik heb hem eens gewoon een keer geprobeerd te googlen en dat is 1 resultaat. En dat is echt een PNG van 4 pixels. Misschien een keer langs de blokker of zo voor een nieuwe. Ja, hij eigenlijk nog Nieuwe soms. heb je nieuws? Heel vaak gaat hij wel stuk. Nieuwe Nou, schoenen. ja, leuk hè. Ja. Die Savi er ook. Ja, die ligt nog te pitten. Want ik hoorde dat de eindnieuws. Was dat gisteren? Een vriendin van mij die was aan het schminken. Oh, wat leuk. Ja. Dat was, wanneer ben ik daar geweest? Welke school zat ze ook alweer? De Mussenberg in Horren. Oh, daar gaat een rolluik open. Even Oh. zwaaien naar de rolluik. Maar dat is het kantoortje toch, daar rechts? Ja, en die nu open gaat, dat is de sleeping quarter Van? van Paps. Nou, zou je die ons zien? Nee, het is een afstandsbediening, dus die ligt waarschijnlijk nog in bed. Nee, hoe Laat laat... ik die nou open? Ja. Ghost. Hoe dan? Ghost. We zijn echt zo hard aan het afdwalen. Ja, maar het is echt bizar. Het is een beetje vroeg. Dat is nog nooit... Is dit de vroegste Ik functioneer ook 's ochtends Dit is niet denk of ik de zo. vroegste podcast die we ooit hebben gedaan. Of was Of was je die... in Parijs op de eerste dag? De allereerste, Ja. ja. Volgens mij was die net iets eerder, want toen moesten we om 10:30 bij de Eiffeltoren zijn. En daarvoor hebben we nog een podcast. Best wel crazy. Om 10:30. We kwamen daar om 11 aan, dankzij één Doch. iemand. Jawel, Hollander. Dankzij één iemand die zei, maar jongens, ik ga nog heel even naar de wc. Om vervolgens in een half uur lang... Kijk, daar is hij toch. Ik zie het niet. Oh ja. Raar. Mooi. Yo, Goedemorgen. Jezus, Karel. wat doet hij allemaal, Wat een man? ochtendkapsel. Slapen. Die was pas om 2:30 thuis. Wat doet hij allemaal s'nachts, man? Als je clubben. Ja, nee, Xavi had een afscheidsfeestje van school. Oh ja, had ik ook gehoord. Wat je wil, vertel jij anders over mijn zusjes of zo? Ze had ook gesminkt en zo. Heb je net allemaal verteld dan? Die valt in herhaling. Dus Waarom vind jij alles grappig 's ochtends, man? Ik ben Hoe zij vindt serieus altijd hier. alles Ik grappig. vind altijd alles leuk. Vind je dit ook grappig? Hollander. Hier moet hij weer lachen. Ben je al gewend aan mijn nieuwe schoenen? Ik vind het nog steeds wielrenschoenen. Laat het even zien aan de podcast. Ja. Huppakee. De Adidas Speedcats. In het blue. Die Het dus, is van Puma. Oh ja, die zijn- Puma Speedcat, sorry. Jezus. Staat er ook op inderdaad, Puma. Ja. Maar ik ben gewend om Adidas te die zeggen zeggen. van Puma, maar ze zijn van Adidas. Fuck you, Didas. Weet je hoe dat verhaal is van Puma en Adidas? Dat waren eerst broers of zo. Toen hadden ze ruzie. Toen waren en ze toen geen is- broers meer of wat? Nee. Het zijn waren Zeg, broers, stop want ze met leven niet broers meer. zijn. Hadden er geen zin meer in. En eentje startte Puma. En eentje startte Adidas. Nee, dat verhaal kende ik nog niet. Ja, vond ik wel even leuk. Fact check je shit. Normaal ben ik niet zo Ik van de geloof er facts helemaal niks van. te gooien in de podcast. Maar ik dacht, ik gooi ook eens even een fact. Mag je jezelf ook eens een keer net in. Oké, maar wat vond je de leukste dag in Parijs? Van de 7, 8 dagen? Dan gaat je vond- mic van kapot, Peps. Ik vond ik
vond de avontuurdagjes wel leuk. Dat we Welke? gewoon een beetje, dat we Ja, niet echt ja. iets gepland hadden. Ja. Maar dat we gewoon een beetje de stad ingingen en wel zaten. Dat we niks moesten eigenlijk. Ja, precies. Ik vond dat wel leuk. Dat was inderdaad ook echt leuk. Ja, maar zo voelde het trouwens ook niet voor die andere dagen. Heb Ja, nee, maar dat dat vond je ik wel nu van, moet ik echt even... ik moet nu, we waren net bij de Ark en nu moesten we heel snel naar het Louvre. Ja, Die dat, dagen vond ik wel hectisch. Maar dat fonteintje was wel lekker daarna. Ja, toen we daar nog even gezeten hadden. dat was echt fantastisch. Ik vond de saaiste dag echt die naar teruggaan. Volgens mij hebben we echt een jaar op dat station gezeten, man. Ik ben ook maar gaan wandelen toen we terug Ja, gingen. toen ik vlog 8 zag, realiseerde ik me pas dat jij inderdaad op een gegeven moment gewoon een half uur Hebben weg jullie niet was. gemerkt dat ik gewoon een uur weg ik was? wel. Jawel, het is me wel Dat was op... echt het vredigste moment van mijn leven. Het is me wel opgevallen dat je weg was, maar ik had niet zeg maar zoiets van... Ik ben Ah, de hele shit, Joelle station is weg. afgewandeld. Ja, je bent helemaal naar achter gelopen. Maar dat was Ja. wel jammer, want we moesten echt heel vroeg eruit. En toen hebben we echt ook niks meer gedaan, daar gewoon 3 jaar gezeten. Ja, en die We hebben daar trein echt maar 2 met uur gezeten of zo. mijn koude noedels. Nee, water met mijn spaarnoedels. Met je broccoli soep. Bruisende broccoli soep. Mm. Ik kan die jongen echt niet meer vergeven. Nog steeds niet. Ik had er echt zin in. Als je Zo, kijkt... maar kijk, dat was niet zo heel lekker. Nou, ik vond die... Nee, ik vond het eten op Ja, de jullie heenweg vonden... lekkerder. Jullie waren echt die kip aan het glazen op de Dat heenweg. was ook wel echt heerlijk. En wat? Die kip aan het glazen. Kip aan het glazen? Glezen, weet je wat dat is? Dan word je echt te oud. Wat is glazen? Dat je iets echt overhyped. Oh, oké. Ja, Ik het vind was zo gewoon... wel Het was gewoon kip. Koude kip. Een soort kipfilet. Ja, Kip, het meest echt veelzijdige stukje vlees. Vlees. Kip. Ik voel Maar- hem zakken. Klopt dat? Kan dat? Dat hij... Als het goed is niet. Oké, dat hij niet Maar opgeeft. wat vonden jullie de saaiste dag in Parijs? Ja, Ja, ik denk dat ik wel bij- mee... Mag je Buiten die... de laatste dag. Oh ja, ik Want dacht die al. tel ik niet echt mee. Dat Dat was... zou ik ook zeggen, die Louvre Arkdag. Ja? Ja. Hoezo? Ik vond dat Louvre niet zo leuk. Oh, ik wil echt een keer het hele Louvre doorlopen gewoon. En dan We gewoon hebben bij nu echt elke maar 10% schilderij 10 minuten gezien, hè? stilstaan. Nee, dat Maar het niet. was wel echt dat mijn voeten heel veel pijn deden op een gegeven moment. Ja, maar oké, Jij toen wandelde hadden we ook ook wel nooit. aardig wat gehad. Ik bedoel, toen zijn we de Ark opgeklommen. Waarom? Maar ik vond het eigenlijk elke dag al leuk. Nou, daar doen we het allemaal voor, hè, Die, jongens. die boottocht is ook al kut. Ik vond die boottocht uiteindelijk best wel grappig. Maar gewoon puur voor het feit dat we echt niet naar buiten hebben gekeken. Ja. Ik heb ook die podcast teruggeluisterd en dat achtergrondgelul was ook best wel af. Het is best wel kut. En een baby hoor je de hele tijd. Daar hadden we echt iets beter over moeten nadenken. Ja, ik dacht dat is leuk. Ja, maar jouw ideeën zijn nog nooit goed gezien. Goed gezien. Het is wel En zo. wat vond je het lekkerst? Oh, Waar heb je echt- even over nadenken. We hebben echt goed gegeten. We hebben echt goed Ik gegeten. weet ook wel echt wat ik echt iets smaakte als karton en dat was die wafel toen daar. En, Ja. eh, Die crepe was ook echt niet het. In die straat bij Montmartre. Bij ja, Montmartre. die en toen ook bij, inderdaad, bij die gekke Oostenrijk shit daar zo, die crepe daar en die burger die jij daar had. Hè? Dat was na... Oh ja, na- dat was zo smerig. Na het aquarium. Wat had Nou. ik daar? Dat was echt niet te Die nekken. Jij was echt chagrijnig om hoe het eten daar was. Dat volgens was mij. echt niet te nekken. Ja, ik had zo'n hotdog en dat broodje was oprecht 3000 jaar oud. Ja, Te ik had een lek crepe, die was shit op in zich het nog... Louvre. Ja, Oostenrijkers die kunnen niks zoveel. Maar ik vond Ik vond die kof. pizzeria tegenover kof ook heel Ja, lekker. die was ook die was echt goed. Die was echt goed geolied. Ja, maar dat was ook, ze hadden ook pittige olie of Ja, zo. dat is was echt echt, die was echt bomba. Was dat met die Indian guy? Ja, Oh, die Pakistani guy. die Franse Indian. Pakistani. Die metro. Nee, die Nee, maar weet ik hè. Oh, die Maar had je ook nog? kof vond ik ook tof. Koffer zo. Kofte, daar werkte ook toch zo'n... Volgens mij werkte alleen maar Indians daar. Nee, toen pap en ik daar waren, was er zo'n white guy die geen Engels kon. En dat was echt top. Dat was zo grappig. Dus dan moet je alles met We handen en hebben ook nog voeten. zo'n rare steak gegeten. Weet je jongens, Ja, die wat overprijsde steak inderdaad. weet je wat ik het allerlekkerst vond? Helia. Oh ja, die vergeet Dat ik, was zo Oh ja, lekker. helemaal vergeten inderdaad. Holy shit. En ook gewoon een avondje noedels. Ja, dat is ook... Oh ja, dat was gewoon toen in het... Daarvoor zou ik echt terug gaan naar Parijs voor Helia. Ik zou puur en alleen voor Helia terug gaan. Ja, daar hebben we toen ook echt niks betaald. Ja, dat is Ik echt denk top. echt dat dat een foutje was. Ik geloof niet dat wij voor Nee. En Zo side gaat- dishes en Nee, maar Gratis echt- brood hè. €50 betaald voor 3 man of zo. Dat was echt absurd. Ja. vergeleken met die steakhouse, dat was echt 100 nog wat. Een steakhouse viel ook wel mee uiteindelijk. Nou, vond ik wel veel. Volgens mij betaalde je echt 40 En euro zo of lekker was de KP. steak helemaal niet. Dat was wel prima. Nee, ik vond hem ook.
Ik vond mijn steak best Barbecue lekker. saus. Wat een schmiegt. Gadverdamme, ik krijg barbecue saus. Ja, wat zijn echt een beetje de memes die zijn... Ja, dat de die- nether. De nether. De nether. Chicken jockey. Ook wel Voordeel, veel voordeel, voordeel. Vooral. Even voor context, we liepen bij de Eiffeltoren en op een gegeven moment liep er zo'n guy voorbij met zo'n foto met van die ballonnen. En het enige wat hij zei was voor. En Joël hoorde dat de eerste keer niet. Dus Pepijn en ik waren dat de hele tijd aan het zeggen. Ja, en ik dacht die love zei of zo. Ja, die begon Love, er een love, beetje love, mee te doen. Vooral. Ja, Ja, ik dacht, wat doen we nou? Gadverdamme, ik krijg barbecue chips. Dat is wel echt de meme. Gadverdamme, ik ruik barbecues. Ik kan me dat moment nog zo goed herinneren. Ja, ik heb het dus niet gehoord. Was het echt 's ochtends? Ik was al zeker een half uur wakker. En op een gegeven moment, want ik hoorde jullie altijd wel fluisteren, zeg maar ik hoorde niet wat jullie zeiden. Het was wel... Ja, dat was het meer. En op een gegeven moment, ik hoor die ochtend, ik hoor... Gadverdamme, ik krijg barbecue. Maar dat kwam echt gewoon uit zijn poriën gewoon. Mijn anus. Oh, je dat? Nee. Mijn vader zegt ook altijd, smeer het maar lekker in je poren. Als ik zoiets. Nee. Oké, Ren. Maar 's ochtends als je gewoon lekker... Uiteraard. Volgens mij had je ook je tandjes niet gepoetst. Jawel. En ik vond het niet Oprecht. fris gewoon. Ik Oprecht ben nog wel. steeds boos over. Hoor je dat? Ik vond het niet fris. Nee, het is fijn met je wel. Ik zou nooit meer barbecue chips eten in jouw bijzijn. Goed zo. Oh, laten de les zijn. Kijk, Ik denk dat we naturel altijd- shit zou ik nog wel aangekund, denk ik. Ja, uiteraard, dat ruik je ook niet. Nee, dat was ook de hele bedoeling. Of satéchips of zo. Satéchips? Wat de fuck is dat? Bestaat dat? Picklechips. Die zijn kapot, lijkt me. Ja. Die zijn echt... Dat ken ik niet, pik op pik. Ik heb die tijdens de Phantom of the Opera echt gewoon keihard naar binnen gewerkt in België. Op een gegeven moment, daar lag dus een zak Lay's pickle chips. En nou ja, wij hadden gewoon zoiets van, haha, fucking augurkenchips. Dus wij dat kopen. Nou, het is bomba. Ja, Het is man. lekker. Ken je ook die Bomba. ketchup chips? En daar vind ik dus echt niks aan. Maar die vind ik dus een Dat- beetje hetzelfde smaak. Pap vindt daar echt, die prijs staat echt helemaal de hemel Die in. zijn ook wel goed lekker hoor. Ik vind het niet zo heel lekker. Ik vind het wel Nee, prima. We dwalen ik vind echt het wel wat ik flink af, smerig maar, vind is ehm, azijnchips, of hoe heet dat heet. Oh nee, dat is ook wel lekker. Vinegar. Jawel, dat vind ik ook wel lekker. Vinegar. Azijn en zout. Toch? Azout. Azout. Wat? Pepijn krijgt een aanval. Ik dacht even aan azijnchips. Ik ruik even barbecues. Wat vonden jullie het spannendste moment? Dat ik van de loopbrug? Nee, Ja, die Pakistani gast. die man. Pakistani. Dat vond ik ook wel een spannend moment. Of in het begin, dat we het huisje niet in konden? Oh, dat was ook even eng. Ja, maar goed dat, gezweet. ik had wel zo, ik vond het niet per se eng, omdat ik zoiets had van, dat komt ook wel weer goed, weet je wel. Dat is niet zo van, wat we als gewoon gescamd zijn. Nu. Ja, ik dacht dat echt even voor 5 seconden. goed van de mensheid. Hmm. Moet ik ook nog een compilatie maken van de podcast? Of is dat echt te veel? Nee, dat hoeft niet. Complicatie. Complicatie. Dat Wat was zeg ook ik weer altijd. complicatie? Ik zeg even per ongeluk complicatie. Complicatie is als er opeens een probleem, als er zich spontaan een probleem voordoet of zo. Een complicatie. En een compilatie. En een Complipapi. kimpie parentie. Kimpie waantie. Kimpie flimpie simpie Kimpie doempie doempie doempie. Loembidoe. De loempie Dat is op zich ook nog wel een meme die eraan overgehouden is. Maar die heb ik gewoon in de edit pas. Centre Ik heb heel veel Centre memes pas Loempidou. in de Centre montage Doobidoo, pas. ja. Centre Doobidoo, Centre Loempidou. Met George. George Pompidou. Daar vond ik echt niks aan trouwens. Nee, overrated. Overrated kunstmuseum. Nee, ik had wel een Ik wil moderne kunst, niet moderne kunst. Nee, Wat was het dan? moderne kunst. Het was oude moderne kunst. Het was, Jullie willen het zeker- het was niet meer zo'n moderne kunst. Jullie willen zeker zo'n hele abstracte, zo'n trampoline die ergens in de lucht zweeft. Eentje zo'n robot die dan zo'n sausje of wat er ook is zo naar achter schuift en dan... Oh, dat Ja, is... die shit, Ik ja. heb echt een keer een hele video gekeken over die installatie. Dat is echt een hele interessante... Wat is ook weer het verhaal daarachter? Volgens mij dan de robot, dat het eigenlijk een infinity loop is, omdat dat blijft maar wegstromen. Daar valt niks aan op te ruimen, zeg maar. Dus hij heeft een soort eindeloze taak. Vreselijk. Best een gave kunstinstallatie. Waarom is Carlos zo aan het kijken? Wat doen die? Dat doen wij ook. Wat doen we eigenlijk ook? We gaan zo even met Carlos praten.
Hoe lang zijn we aan het opnemen? 26 minuten. Hoe lang zullen we maken? Een half uur? 26 minuten. Doei. Nee, na een half uurtje stoppen we. Want Maar we sowieso hebben vind ik... niks gezegd over podcast. Parijs. Jawel, we hebben heel veel gezegd. Ja, maar niet over Parijs. Doen we dit wel gewoon een unplugged, maar dan net niet. Ja, net niet. Poging tot Parijs. De titel van deze wordt... Ik vond het een Poging hele leuke tot aflevering. Parijs. Poging Ik tot... vond het was zeker een leuke aflevering, maar... Het is ook weer een leuk tripje. Het, Misschien kunnen we een beetje de backstory nou vertellen. Hoe we erbij kwamen en zo. Dat want hebben we denk ik nog ook echt nooit- 1000 keer verteld. ik denk dat hebben we dat nog niet in de Nee, volgens mij podcast hebben we zelf dat nooit verteld? echt. Nou, in die eerste in Parijs terug. Of, nou ja, hoe ik het ervaar. Volgens mij Even was dat stop, hou je bek, Pepijn. Toen jij er nog niet helemaal bij zat, dat was toen we die podcast met Felix hadden opgenomen in die gekke toren. En volgens mij toen we daar klaar waren, Het in Soet bekpijn. helemaal. Ja. Volgens mij zei hij toen voor het eerst gewoon, jawel, wat als we gewoon een soort podcast doen en dat we dan steeds verder weggaan en dat we dan eindigen in Parijs. Nee, het dat is zeker niet Parijs-idee... waar, want het Het eerste Parijs-idee van was onder- echt al aflevering 1 of 2. Maar toen hadden we zoiets van, ja, dat moeten we echt gaan doen. En toen was het idee om zoiets te gaan teasen met, we gaan steeds iets meer naar de grens van Nederland. Ja, ja. En dan doen we er eentje bij het Drielandenpunt. Ja, en dan ja. aan het eind Brussel van die en dan- aflevering stappen we het Drielandenpunt over. En dan is de volgende in Parijs, zeg maar. Dat was het idee. Toen was het idee ook nog niet om een hele serie En toen op is te het bij mij nemen ook daar. meer gaan broeien van... En toen heb ik volgens mij Quincy toen weer een keer gesproken. En die zei, ja, gewoon een keer subsidie aanvragen, dat lukt wel. Nou, toen wij een keer, wist je nog, toen we naar Maakplaats gingen en jullie na een kwartier alweer optiefden. Omdat jullie... Daar Wist je was dat er nog? niet bij. Ik was er alleen bij. Nee, Het toen waren kon, wij Nee, Quincy twee. was daar ook. toen kon Oh, ja. ik niet. Er was Quincy, ik en jij inderdaad. En jij moest toen nog wat doen of zo? Ja, Of ik moest jij had toen... oppassen of zo? Volgens mij moest ik gewoon werken toen of zo. Maar Ja, dus ik heb toen uiteindelijk dat kennismakingsgesprek gedaan. Dat ging ook helemaal mis waarschijnlijk. Nee, ze waren enthousiast, want anders hadden ze gezegd, ja, tief toch eigenlijk lekker op, man. En uiteindelijk is het toch gelukt. Dus ik denk dat ik wel een goede eerste indruk heb achtergelaten. dat is ook voor het eerst. Nou, dus dat en dat goede en eigenlijk toen echt een half jaar niks. Toen hebben we inderdaad... Ja, want dat is toen... We hebben het toen Met plan in- schreef ging dat heel lastig. Ik denk dat we dit... Hebben Joel en ik echt uren aangezeten. Ik denk dat En we... toen kwam het eigenlijk een beetje op inderdaad die feedback. die we Ik denk kregen. dat we nu ongeveer... Een jaar geleden was het idee echt aan het broeien. Ja, dat we nu ongeveer... Nee, ja, het was wel na de zomervakantie, dat weet ik wel. Na de zomervakantie. En toen zijn we in december er toen echt serieus mee begonnen. Ja, en toen was het gewoon een beetje opschieten omdat we toen zoiets hadden van ja, daar gaan we in maart. Met die laatste maand of 2 weken waren misschien wel de stressvolste periode in mijn leven. Dat was echt... Dat was wel een beetje stress. inderdaad. Ook nog gewoon lekker veel En toen regen de- zo last minute. Dat was echt Toen top. ineens dat... Oh, en toen was Die ook Laura? mijn Ja. moeder wou echt niet meer dat ik ging zonder Ja, geld. man, Zei ze, dat nou, was dat echt- gaat niet. Toen dacht ik echt, oh shit. Toen dacht ik echt, oh nee. Want mijn moeder dacht dat het misschien een grote scam was of zo. Vanuit, Mijn moeder, die... vanuit de gemeente Remond. Zij kwam ook al laatst achter, toen liepen we langs die platenwinkel. Huh, is hier een platenwinkel? Sinds wanneer had dat dan? Hoe is warm? Ik heb eergisteren weer Die blik op Lieve me. Monsters opgehaald. Lieve monsters. Ja, heb je hem nu wel? Ja. Lieve monsters. Ik heb je nog hem ook best wel helemaal veel... geluisterd? Ja. Ik heb hem toch nog wel een paar keer geluisterd. Ja, blijf je terugkomen. Ja, ik vind er zitten echt wel leuke liedjes tussen. We hebben trouwens een lijstje met albums die we willen doen. Dan moet jij daar ook even inschrijven. En schoolen doen. Wat is echt een album wat wij moeten horen volgens jou? Wat echt moet ons Linkin leven gaat Park ook veranderen. luisteren. From Zero is goed. Lieve Baby No mond. Money gaat waarschijnlijk een nieuw album erop binnenkort. Iedereen dropt weer een album, want het is zo. Baby No Sex. Ik vond dat nieuwe Joost nummer erg afgrijzelijk. Met Heeft die die nu Turkey. Ja. Hoe Die heet all-inclusive Turkije. Ja. Oh, die heb ik wel voorbij horen komen. Ja, ik vond er echt helemaal niks aan. Nee, het is echt helemaal kut. Lieve mond. Ja, wat zijn een beetje albums die volgens mij volgende week al best wel wat veel dingetjes. Volgende week Clips? Clips. Kan je, is dat ook volgende week of is het de week daarop? Weet ik even niet. Ik zal even kijken. Wil je met ons kan je album reacten? Nee, Oké. Alsjeblieft. ik ga echt nog liever dood. Maar volgens mij is dit wel goed. Dit is zonder AI. Dus, bro, wat hoor jij? Dit zonder AI is. Als je naar Preacher Man, Beauty and the Beast, die 2 nieuwe, dat is allemaal pure AI. Het is wel veranderd. Ik hoor wel verschil. Ja, omdat hij gewoon die AI-prompt heeft veranderd waarschijnlijk.
Oh, ik weet niet wat je denkt, maar dat is echt heel Make erg. me Maar a wat zou Kanye West inspired song. wat zou kan je in ChatGPT zo... Nee, maar Maak kijk, hij doet alsjeblieft een alleen leuk de liedje. vocals, ja. Ik weet niet, Kanye lijkt mij de soort persoon die aan ChatGPT vraagt om zeg maar zo van praise me. Er viel iets in mijn hangmat, maar wat wel... Oh, een besje. Hier op mij. Kan je die eten? Vader. Nee, die staat. Even ombuiken. Was het trouwens jullie eerste solo-trip met Franje? Ja. Ja. Oh. Ja. En nu ga je weer naar Japan. Ik ben zo jaloers. Nou, Jij wat? gaat naar China, bro. Ja, maar Japan is zo cool, hè? Wanneer We gaan alle drie best wel ver. Wanneer hè? ga je naar China? Ik ga voor Volgende week. pas volgend jaar in de mei. Oh joh. Ga je dit Nee, jaar op trouwens. vakantie? Ik ga naar Frankrijk. Waar in Frankrijk? Normandië, Bretagne en met de Loire. Met de Loire. Ja, jij gaat naar Afrika, maar ga je nog op vakantie met Laura en Miek? Nee, want die zijn dan in Italië. Italië! Maar Texel. Ja, we zijn echt gaat trouwens gewoon mee. Is dat zo? Ja. Wanneer gaan we? Morgen. Nee, wanneer? Ik weet niet meer. Ik Maar- weet niet. Maar het ding is wel... Is het geboekt? Dus het is de meest... Het is de meest... Wacht, dus jullie hebben gewoon besloten dat ik meega? Ja, maar het is gewoon ik- we hebben een campingplek, that's Ik it. ben We hebben half geen- augustus ben ik ook gewoon weg, hè? We hebben Begin geen... augustus. Oh, oké. We hebben geen tent, we hebben geen fiets, we hebben helemaal niks geregeld. Nee, een tent hebben wij wel. We hebben hier zo'n 6 personen, dus ik denk dat we die wel meekrijgen. Oh, wacht maar, hoe gaan we die meekrijgen naar Texel? Nee, maar komt goed. Sowieso, we gaan in de trein. Niet! Ja. Ja, oké. En op de boot en dan worden we dan opgehaald door Gijs en heel daar af, man. Oh, ja. En dan worden we aan de campingplek. Oh, wat leuk. Nou, Ik heb Het is gewoon heel ongepland allemaal. ja, dat is op zich wel leuk. Nou, maar wanneer gaan we? Vertel Ik eens. even mijn vader heb. Zo Boy. Wanneer gaan we naar Texel? Wil je even kijken? Ik zag hier... Hebben jullie geen Wat de fuck is voetbal of Joël aan zo? het doen? Ik ben op sidequest. Even kijken op de batterij, want ik heb nu een nieuwe batterij en die presteert niet helemaal lekker. Dat hele ding vloog de lucht in. Zullen we langzaam een eind aan breien? Ja, kom even terug zitten dan. Voor de unplugged. Lieve monsters. Ik vind dat eind... Bro. Dat eindnummer is wel goed. Die Lieve outro track Monsters. van Lieve Monsters. Ja, Lieve monsters. Van Lieve Monsters. Van Lieve Monsters. Van Lieve Monsters. Lieve Nou. monsters. Hey, vonden jullie deze aflevering nou net zo chaotisch als wij die vonden? Dit was me wel weer gauw, maar het is ook weer echt een heel poosje geleden. Wanneer was de laatste dat we... Een paar jaar geleden of zo. De laatste echte Dit is geen podcast was de dag voordat we naar Parijs gingen, dus 1 maart. Ja, what the fuck, dus echt een half Bij jaar Wiesje geleden. toen. Oh ja. Of was het de dag voor Parijs? Dat was de avond voordat we naar Parijs gingen. Oh, ik echt terug. Dat was toen 1 maart en 2 maart gingen we toen naar Parijs. Want toen heb ik s'avonds kan op niet het een en meer. ander ingepakt. Oké. Nou jongens. Jongens, dankjewel Like, voor het kijken, dankjewel like, voor het luisteren. subscribe, volg, comment, Houdoe. stuur Dit door. was het dan. Dit Was het dan. was hem dan. Dit was het dan. Dit was hem dan. Ik ga gewoon lekker blijven liggen hoor. Wat rustig.